Hallo iedereen en welkom bij Xenoblade Chronicles X. Je had het nooit geraden, je hebt waarschijnlijk niet de titel gelezen en dat soort dingen. Maar vandaag en morgen ook, als je deze video morgen bent aan het kijken, of als je over 2 dagen verspreid kijkt, gaan we over dit bruggetje heen lopen. Als het me lukt. Ik wil gewoon eventjes het free roam gedeelte van de game laten zien. Door gewoon over een stukje landschap heen te lopen. En ik ben zo'n pro... Nee! Je mag er gewoon niet op volgens mij. Volgens mij zegt de game van, mag niet. Je kan er gewoon niet op. En ik denk zo van, nou, ik heb eventjes al die mensen laten zien van hoe cool deze game al niet is met de free roam gebeuren. Oh, dat was een melding. Maar... Ja, kijk hier. Oeh. En we zitten hier op het bruggetje. De boog meer. Kijk of ik nog hoger kan. Nee, ik kan niet bovenop. Maar ja, altijd leuk om te laten zien. Dat je gewoon overal op kan. Je kan ook op die ijspegels. Nou, het zijn geen ijspegels. Het is schokabsorberende gel. Daarop kan je ook springen en zo kan je helemaal naar boven toe klimmen in de stad. Ik heb het een keer gedaan. Gewoon op mijn eigen tijd. Op een vorige playthrough. En weet je, jullie vragen het je nooit af. Nee, vraag je nooit af. Wat is dat voor een uitspraak? Je raadt het nooit. Ik ben daar zeker iets van 2 uur mee bezig geweest. En ik ben helemaal nergens gekomen. Toen kreeg ik een skel. En ja, skels zijn gewoon alles groter. Dus ook grotere sprongen. Ze konden zelfs vliegen in de ruimte, zoals jullie in de cutscenes hadden gezien. Kijk, ze hebben ook allemaal van die motoren aan de achterkant, zodat ze kunnen springen. Ja, toen deed ik hetzelfde gewoon in 2 seconden. Dus ja, was nogal een verspilling van tijd. Dus kijken, ik vind ik details. Dit is echt gewoon wat te drinken. En deze staat hier. Ja, mooie details toch, hè? Mooie details. Oh, daar hebben we weer met die man met zijn skelling. Nothing beats scaling to the wide open fields of Primordia. Stel me zo voor dat hij echt zo'n accent heeft. Ik weet niet wat voor accent het is, heb ik net bedacht, maar lijkt me wel dat hij zo'n accent heeft. Nee toch? Oké, dat hoeft hij niet uit te knippen. De telefoon ging weer. Net zoals een paar afleveringen geleden. Dan moesten bij Nagi. Ja, moesten de post bijbrengen. Sorry we missed you last time. We could have come to meet you at HQ, you know. Indeed. I suggested as much. Twice. And we know how much I enjoy being told what to do. Anyway, I hear you tangled with a tyrant way out of your league. On a training mission, no less. That was reckless. And goddamn magnificent. Nou, ik vind dat wel gewoon een van de coolste dingen. Dat was werk. Dat was roekeloos. En fantastisch. En dan is de missie afgelopen. Jij. Goed, ja, we hebben dit groep geïnstalleerd. En we hebben onze training. Er staat helemaal niks bij de results over dat we een tyrant hebben gedood. Hey, die volkamp, de pursuer. Dit was wel heel lastig. Hij was minder lastig dan die Lepex die we hebben gedood om een level te krijgen. Maar toch. Oeh, kijk, als dit soort momenten. Gewoon. Dat je zo gewoon één game dat er ineens gevraagd wordt om te saven. Let daar goed op. Ik ga niet saven op het moment. Maar dat betekent niets. Hierna komt gelijk een cutscene. Lange cutscene. Voor mij is er niet meer zoveel horen deze aflevering. So, Commander, to what do we owe the pleasure of your visit here today? Well, I can't just ask Nagi to do everything for me. I'd be out of a job. Hey, I delivered you the new recruit, didn't I? Yeah, you won the bet. Don't worry about it, all right? I'll settle up with you later. You know I'm good for it. The bet? I'm sure I'm needed elsewhere. If you'll all excuse me, Commander. Well, that wasn't obvious at all. Look at you two. I swear, you're like 2 children excited about a new toy. Look who's talking. I don't recall ever seeing you file a request to personally train a rescue before. Is that so odd? It is before we'd even asked him to become a blade, little miss stick in the rear. Usually I ask when I don't get your slang expressions, but something tells me to just let that one go.
Enough about that. Where are your manners, anyway? I still haven't been introduced to our new recruit here. Commander Vandam is Blade's top officer. In a past life, I was chief engineer on the White Whale. Same idea, basically. Someone has a problem, I fix it. You follow? Not much for conversation, are you? So you still haven't told us why you're here. From the look of things, I'm guessing this isn't a social call. You don't think? No. So let's cut the crap and get down to business. Ha! Sounds like you're learning my expressions just fine, Elma. Anyway, first we need Chatty Cathy here to choose a division and pull an assignment. Nou, wacht eens eventjes. Division, wat bedoelt hij? Pretty much everyone in New LA works for Blade, in one of several different fields. Helping to explore Mira, or to maintain order in the city, or, well, you remember Nagi's speech, right? There are 8 different fields in all, and each one has its own branch within Blade. Officially, they're called divisions. Naturally, you'll want to choose one that best suits your personality and your talents. Let's start with the Pathfinders. Pathfinder's #1 responsibility is planting data probes, like you did on your training mission. It may not be the sexiest job, but important? You bet your ass it's important. We've only been on Mira 2 months. We don't know jack about this place. The more probes we install, the faster we can get our bearings here and give ourselves a fighting chance. We've already detailed how important it is we expand the Frontier Nav network ASAP. So, for the time being, I'll just remind you of the highlights. It helps us keep Blade safe. It helps us keep the city safe. And most important of all, it's the key to locating the missing parts of the Lifehold and recovering the rest of the human race. Okay, next up, Interceptors. You met Akeloff and Evans, right? Irina and Gwen, this is their division. Interceptors have one main duty. Protect New LA and everyone in it from the wildlife here on Mira. Right now, this is probably our busiest division. Interceptors ride shotgun for the research eggheads, they escort VIPs around, and they help any other idiots who get caught out there with their pants down. Next are the Harriers. Remember Doug Barrett, the Skell pilot conducting the test flight with Lynn? He's part of the Harriers. If you think of the Interceptors as defense, Harriers would be New LA's offense. They specialize in preemptive strikes on clear and obvious threats. But only on clear and obvious threats. They're not meant to go out and just blast any indigent that moves. And you got your Reclaimers. These guys are in charge of finding the other pieces of the White Whale. Among other things, that is. Including anything of ours left behind after a battle. Skell debris, weapons, personal effects. It can get a bit morbid, frankly, but it's gotta be done. Until we're up and running here on Mira, and have this place completely figured out. Everything we brought from Earth needs to be treated like it's irreplaceable. Also, the search for the Lifehold. That's mostly on the Reclaimers. Next, Curators. Curators are the first to scout ahead to unexplored territory, bringing back whatever samples they can get their hands on. Fruits, bugs, sticks and stones, you name it. It's not all picking berries, though. Being a curator also means being the first to encounter unknown indigents. Next? All right, prospectors. Prospectors do, well, prospecting. They poke around, looking for minerals, resources, and whatnot. Things we need for everyday life here. We packed all the essentials we could on the White Whale, but that won't last forever. We need to be able to replenish our water and fuel if we want to survive.
And sooner or later, we're gonna have to figure out how to replace things from scratch. From the socket on a Skell's knee joint, right down to the frying pan in Lynn's kitchen. Without these guys busting their butts, we'd have no future to speak of. Next up, outfitters. All of our ground gear and Skell weaponry is developed in conjunction with private arms manufacturers, or AMs. Outfitters are Blade's way of supporting these AMs. They'll seek out anything that might inspire new weapon ideas, and even assist with testing new prototypes. Finally, the mediators. These are the folks who keep everything hunky-dory with John and Joan Q public. Any problems a civvy has, they come to mediators. Fight with your neighbor? Mediators. Lost cat? Mediators. It's not a division for everyone. You need to be a jack of all trades, and a people person. Someone with my charming personality? Probably not the best mediator. But if you got what it takes, it's a clutch role, keeping things cool on the home front. All right, so I think that's all 8 divisions. Any idea which one you'd like to join? Don't fret about it too much. Whichever you choose, you still have a lot of freedom in how you operate. Mediators can still get out there and mix it up, hunt indigents, whatever. And if a Harrier wants to take a break and settle an argument, that's their prerogative too. To be honest, even though it's sort of frowned upon, you can actually change your division whenever you like. So there's really no reason to stress about this. All right, you ready to choose? Ik denk dat ik dat wil. Oh, trouwens, een detail. Als je hier zo op hesitate drukt, dan krijg je niet zo'n cool dingetje als Nagi je vraagt, wil je Blade joinen? Nee, dan krijg je de hele cutscene weer opnieuw. Dus, ja. Volgens mij, tenminste gedeelte, groot gedeelte. We're on pins and needles here. Laat me nou kiezen. Kijk. Ja, kijk hier. Goed, eindelijk. De Pathfinders. Nederprops plaatsen, ja. Oké. Ik kan gewoon informatie lezen als je wil. Vorige keer was Interceptors. Maar... Obtaining collectibles. Feeding Tyrants. Er staat gewoon wat Division Points boosten. Dat is eigenlijk gewoon waarin je moet specialiseren. Deze is een beetje het saaiste als je mij vraagt. Oké, dat is helemaal niks eigenlijk, geen gevecht. Completing missions. Dat is een beetje... ik ben echt... De Interceptor is wel het makkelijkste. Maar deze is ook wel... Ik ben echt aan het twijfelen tussen Pathfinders en Interceptors. Want ze zijn allebei heel erg gebalanceerd. Je ziet duidelijk dat dit de 2 go-to options zijn. Completing missions is wel heel erg interessant op zich. Ik ben echt super aan het twijfelen. Ik denk dat ik gewoon... Voor de Interceptors... nee, ik ga gewoon de Pathfinders. Iets nieuws. Altijd mooi. Vorige keer had ik Interceptors, nu heb ik Pathfinders. Then it's settled. Ja, ik ben klaar gewoon. Alright. Thank God that's over. By the power invested in me, yada yada, you're officially a Blade. Congrats, and welcome. I know you're gonna do great. Waarom zien de ogen er altijd zo levenloos uit, vraag ik me Now af. for the job. Let's get down to brass tacks. Nelson's team has gone missing. Last contact we had, they were installing a data probe out in eastern Primordia. Then, nothing. Nelson. Pathfinders, right? Are we talking indigents here or what? Your guess is as good as mine, but they did have a Skell with them. You'd think they could hold their own, or at least run away.
All right, we're on it. We'll head to their last known location and go from there. Report whatever you find ASAP. Of course. Let's move out. Roger that. Nou, we krijgen een flinke beloning. 20.000 geld. 20.000 monies. We kunnen dadelijk even kijken hoe ze heten. Zuidoosten van Primoria. Ja. Chapter 3. De bouwers van een erfenis. Nalatenschap. Blade Services. Ja, ik heb een Blade ID. En ik kan fast travelen. Ja, dus iedere keer als je ziet landmark die scoft, of als je het hebt gezien in de afgelopen video's, dan kan je fast travelen. Dat kan ik alleen via de gamepad doen, kan ik je dus niet laten zien. Maar ja. Dus ja. Ook als ik dataprops installeer, kan ik daarna fast travelen. Maar ik kan ook arms manufacturers supporten. Die maken zeg maar dingen voor mij. Maken ja, arms. Geen armen, maar gewoon wapens en zo. Eens kijken. Ik heb dan een Blade ID, dus ik denk dat ik gewoon als eerste mijn Blade ID ga gebruiken op die winkel. We kunnen even kijken, hoe heet dat? Funds. Nee, dat is gewoon fundering. Dan ga je helemaal rechtsonder in het scherm. Dan zie je funds. Volgens mij heet het niet funds. Volgens mij heet het credits. Ja, dat is het. Credits. Alles werkt gewoon online. Dus er kan ook geen geld gestolen worden. Dat is echt wel handig, hè? Vinden jullie niet? Dat gewoon je geld niet gestolen kan worden, dat alles eigenlijk een beetje fictief is. Nou, maar aan de andere kant zijn wel muntjes die ik zie, dus oh, je ziet trouwens ook mijn Division Pathfinders. Dat ding is groen. Groen is best wel mooi. Het valt ook een beetje op. Boven mijn level in het pauzemenu. Maar nu als eerste gaan we naar de shop. Oeh, spannend. Nou, ground gear gaan we eerst. Gewoon een gear op de grond. En daar zien we dat, ja, allemaal verschillende soorten wapens. Dus nu ben ik met de assault rifle en de knife bezig. Ja. Assault rifle. Ga ik eens kijken wat ik kan kopen. Alles wat ik heb is slechter dan... Alles wat ik hier kan kopen is slechter dan wat ik nu al heb. Oeh, maar deze is wel een stuk beter eigenlijk. Met die level 1. Ik ben eigenlijk aan het twijfelen. Het beste equipment krijg je meestal van... oh, deze is level 10. De beste equipment krijg je meestal van monsters. Ik denk dat ik maar gewoon even zo laat. Een nieuwe knife misschien? Nee, dit heeft helemaal niks beters. Deze misschien wel. Maar dat is ook een beetje dom. Om een... Ja, oké, ik doe het wel gewoon. Ik heb genoeg geld ervoor, dus... Nou, op zich aan de andere kant... Nee, doe het me niet. Doe het me niet. Ik kan gewoon... Ja, dit is allemaal veel met defense. Wow. Oké. Dat is mooi. Ik denk dat ik gewoon wil gaan voor... Deze heeft vol met defense, dus dan doe ik deze gewoon. Ja. Oké. Eens even kijken. Helemaal rechtsonder zie je de attribute resistance. Allemaal tekentjes. En ik zal ze nu even opnoemen. Gewoon vanaf links boven naar rechtsonder. Dus daar heb je gewoon helemaal... Kijken we allemaal rechtsonder in het scherm. Daar staat level 6, rang 7. Daar staat attribute resistances. Eerst hebben we physical. Daaronder ether. Daaronder electric. En dan weer een rechter rijtje bovenaan hebben we beam. Daaronder thermal. En daaronder gravity. Gravity aanvallen zien we aan het begin van de game heel weinig. En ook aan het eind van de game zie je het echt nauwelijks. Ik denk dat ik het gewoon bij dit laat. Ja, ik denk dat ik dit gewoon ga kopen. Wacht, misschien moet ik eventjes gaan kijken naar mijn torso. Oeh, ik vind het zo grappig. Die swimsuit top, dat is gewoon niks eigenlijk. Het kost 18.000, jezus, dat is duur. Survival bodywear. Het doet meer melee attack. Ik denk het wel gewoon. Of ik laat het gewoon even zo. Of ik ga gewoon die survival bodywear. Ja, ik kan best wel eigenlijk. Het hoofd. Ik kan een snorkel kopen. Een helm. Nee, die heb ik ook al. Dus ja, het is iets beter. Maar het is nogal... het is niet echt veel beter. Dus ik laat het gewoon maar eventjes. Aan de legs. Hoe gaan we die bekleden? Met natuurlijk swimsuit bottoms en
Oh, Diving Bottoms is gewoon wat anders dan Swimsuit Bottoms. Natuurlijk. Oké, dit is gewoon melee attack boost. Heeft hier, dat betekent dat een bepaald procent van je melee attack omhoog gaat. De attribute resistance is best wel goed eigenlijk. Ik denk dat ik gewoon voor dit spel ga. Het ziet er wel cool uit op zich, deze hele set. Is er nog iets speciaals dat ik dan voor Elma moet kopen? Nieuwe dual guns of zoiets? Nee. Nog meer? Nee. Allemaal slechter. Het... Oeh, maar die zijn wel een stuk beter allemaal ook. Maar op zich, ik moet even kijken gewoon of het echt, als het echt super veel beter is, dan ga ik het natuurlijk wel veranderen. Nee, dit is niet echt veel beter. Ja, het is wel een stuk met defense, maar meh. Ik denk op zich dat ik Lin en Elma eventjes zo laat nu. Dat ik die later wel ga equippen. Maar ik vind het heel vervelend om nu te zeggen. Maar deze video is alleen maar cutscenes geweest waarin ik stil moest zijn. Oh, wacht. Ze heeft het bord nou serieus? Oh nee, toch niet. Het hangt aan zo'n paal. Deze paal is wit. Waarom is deze paal wit? Niks is hier wit behalve die paal. Het staat een beetje voor paal. Zo grappig. Maar, deze video is alleen maar cutscenes geweest. En in menus rond te kijken. En hoe kan ik dit zeggen dat dit een video is? Nou, omdat, ja, dit is een RPG, jongens. Dus, heb medelijden. Volgende keer gaan we naar Nelson's team. En, heet het toch Nelson? Hè? Ja, dit heet Nelson. En, geloof me maar. We zullen er zeker wat actie zien. Het is gewoon, logisch. Als je iemand vermist is, ja, dan moet je hem gaan vinden. Ik bedoel, ook in tv-series iemand vermist is, wordt er altijd iemand anders vermoord en zo. Ja, dat is altijd wel het geval. Maar ik ga eventjes op deze auto zitten. Oh ja, je kan trouwens ook gebaren doen, zoals zwaaien en zitten. Wat zegt hij? Oké. Ik denk dat jullie wel hebben gehoord. Ik heb niet gehoord omdat ik de audio heel zacht heb staan, zodat ik geen echo heb. Echo heb. Maar goed, ik zie jullie maar volgende keer. We zien Xenoblade Chronicles X. En ik zeg jullie allemaal doei!